voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
graafkwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
elftal. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
het elftal. En de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
de afkorten en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.
straalkwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.